Ja, koningin Beatrix docht van uw afstand van de Dat troon. meen je net. Ja, hij ook jou dat uitvoeren. Nee, het is echt weer. Is dat? Oh. Nou, van de ene kant jammer en van de andere kant, ik gun het haar. De rust, toch? Maar je schrikt er dus wel van. Ja, ja. Ja, ik zit van de week al hier alleen droom. Ik denk het maar net. Het is een zakgezond. Lijkt wel een mooi moment. Het is wat 75, dacht ik, hè? Dus ja, dan is het wel tijd voor een nieuwe opvolger. Ja, dat moet ze lekker zelf weten. Ik denk dat het voor haar inderdaad wel tijd wordt. Maar dat er een goede opvolger klaar staat, denk ik. Wat voest van Beatrix als koningin? Nou ja, aardige vrouw. Ik ben net heel erg koningsgezind om zo te zeggen. Maar ja, wat ik van haar jongen af, een aardig sympathieke koningin. Ja. En dan nou Willem-Alexander, hoe is dat je nou? Nou, een beetje hetzelfde wel. Ja, het liep me wel een capabele koning om het zo te zeggen. Ik vind dat hij de oude heren heel wat sprong maken heeft, dus hij is er wel klaar voor volgens mij. Zeker. En wat vind je ervan dat Beatrix nou van de troon afgaat? Nou, als het zo is, dan zou ik dat heel verrassend vinden. Maar ja, er is een moment dat dat gaat gebeuren, dat klopt. Maar je hint nog net verwachten nou dus. Ik net, in tegenstelling tot mijn collega. Verrassend dat het nu gebeurt? Ja, enigszins. Ik had eerder verwacht dat er een aankondiging zou komen over Friso. Zeker omdat het dezelfde tijd van het jaar is nu natuurlijk. Maar ja, misschien is dat er wel vervolg iets. Ja, Willem-Alexander, hoe zie je dat zien aan? Nou, het is een oormens als hij met, maar ik denk dat het wel goed komt.